De dames waren geschoren, geknipt en gepolijst en zetten hun beste beentje voor. Er werd overal op gelet. Houding, lichaamsbouw, aderen, aanhechtingen van spieren en de inhoud van de uiers. Want we hebben het hier over koeien. Koeien op het Schouwburgplein. Wat doet u nou om die koe zo mooi te krijgen? Nou, vanmorgen zijn die mooi getoiletteerd. Toen zijn ze van tevoren, voordat ze hier naartoe zijn gegaan, een paar dagen van tevoren, hebben ze eerst... de meeste koeien kennen sowieso meestal geen touw. Moeten ze eerst goed touw maken. Deze koeien kennen het wel, dus daar hebben we geen werk aan gehad. Verder zijn ze van tevoren geschoren. Dus eerst zijn ze goed geschoren, dat ze mooi kort in de haren zitten. De uier mooi kaal geschoren, dan komt de uierweefsel er mooi uit. Daarna zijn ze een paar keer gewassen. En als finishing touch worden ze nog mooi getoiletteerd. Zo zie je vaak in de ruglijnen kun je zien. Worden nog de haartjes zo vrijgesteld dat ze optimaal erbij staan. En dan nog een beetje make-up, zeg maar. Hier wordt nog een beetje spray opgedaan dat alles er netjes tip-top op staat. En dan zijn de modellen klaar om mee te doen aan de nationale kampioenschappen veebeoordelen. Daarbij draait het niet zozeer om de koeien, maar helemaal om de veebeoordelaars. Waar let jij nou precies op als je zo'n koe beoordeelt? Het totaalplaatje, het frame, het uier. Het uier moet goed zijn, moet een voldoende hoog van de grond zijn, zodat het niet besmeurd wordt en ook goede benen. De koe moet de benen goed gebruiken en dan kan een koe op een makkelijke manier goed oud worden. Dat zijn slechts enkele van de vele aspecten waarop een veebeoordelaar let. Maar het ging om een wedstrijd. Verschillende veebeoordelaars strijden tegen elkaar. En daar heb je weer mensen voor die daarop moeten beoordelen. Jullie beoordelen de beoordelaars? Ja. Maar waar let je nou op? Wat is het meest belangrijke criterium? Nou, op de eerste plaats moeten ze natuurlijk dezelfde volgorde hebben als dat wij hebben. En daar hebben ze hun verhaal ook vaak op gebaseerd. En we letten vooral op de inhoud, zeg maar, de argumentatie die daarbij hoort, inhoudelijk. Maar daarnaast ook of je ook een goede structuur in het verhaal hebt. Of je ook op een puntige manier, zeg maar, duidelijk kunt verwoorden wat de verschillen zijn. En daarnaast ook de presentatie natuurlijk een beetje. Of je geen twijfel hebt of het wel zekerheid is en of het wel duidelijk overkomt. Dus een beetje in die volgorde. Dus dat is in de volgende samengevat hoe wij dat beoordelen. Terwijl de modellen na uren in de make-overstal te zijn geweest hun plaatje hebben ingenomen op het Schouwburgplein, rijst de vraag waarom zo'n wedstrijd gehouden wordt. Nou, zo'n veebeoordelingswedstrijd die wordt georganiseerd om toch ook de passie onder de jongeren aan de gang te houden. Om goed te kijken naar de koeien. Hoe zit de koe in elkaar en hoe wil je het eigenlijk hebben? Nou, het NEJK is de organisatie van en voor de jonge boeren in Nederland en tuinders. We zullen altijd met dit soort evenementen aan de gang blijven, ook met name om de koppeling te leggen tussen wij als jonge boeren en de maatschappij zoals hier midden in de stad aan de hand is. Het NAJK is dus bezig het imago van boer te verbeteren en de verbinding met de inwoners van de stad te benadrukken. Maar of dat lukt? Omdat ik eigenlijk bang ben voor koeien, maar hier kunnen ze niet kort bij me komen. Maar ik vind ze toch wel mooi. Jij was een beetje bang van de koeien? Toch niet? Ik probeerde ze te aaien, maar dat was een beetje moeilijk. Nee, maar dat deed ik toch. Doe hem nog eens aaien. Nee. Sam, aai hem gewoon. En de boer? Hij ploegde voort, zo luidt het gezegde. Maar hier was dat niet het geval. Hier konden ze alleen maar verlekkerd naar kijken. Je hebt zelf ook koeien? Ja. Hoeveel? 85. Waar? Welke plaats? Vredepeel. Wat vind je van deze koeien hier? Dit zijn mooie koeien. Die wil iedere boer wel op stal hebben, denk ik. De Fietsvierdaagse Venray heeft een derde kwaliteitsster verdiend. Deze unieke kwalificatie mag de stichting gaan hanteren van de Nederlandse Tour Fietsunie. De derde kwaliteitsster is de hoogst haalbare status van het sterrensysteem van de NTFU. Om deze status te krijgen moet je aan alle criteria van het wielersportreglement voldoen. De Stichting Fietsvierdaagse meldde zich 5 jaar geleden voor het eerst aan voor het sterrensysteem van de organisatie. In 2007 hebben wij onze eerste kwaliteitsster aangevraagd en gevolgd door de tweede ster in 2008. Tot en met 2010 waren er ook maar 2 kwaliteitssterren. In 2011 heeft de NTFU besloten om derde kwaliteitsster in het leven te roepen. En om die te behalen moet je aan alle criteria de maximale score halen. En dan moet u denken aan de startlocatie, routebeschrijvingen, veiligheid,
inrichtingen, dergelijke zaken, die moeten allemaal tot in de puntjes verzorgd zijn. Het zijn uit mijn hoofd 49 punten waarop je beoordeeld wordt. En als die 49 punten allemaal maximaal scoren, dan mag jij inderdaad de derde ster gaan voeren. In 2011 werd de derde kwaliteitsster door de NTFU al in het leven geroepen. De stichting Fietsvierdaagse Venray besloot toen echter om deze niet meteen aan te vragen. We zaten toen net met de overgang van de nieuwe startlocatie van de Zennet naar de Wetteling weer. En wij vonden het eigenlijk te veel zaken nog in de kinderschoenen stonden om een derde ster aan te vragen. Bij de evaluatie kwamen we er eigenlijk snel genoeg achter in 2011 dat eigenlijk wel meeviel. En hebben dit jaar dus aangevraagd. Dat betekent dat op 24 juli, jongstleden, is er een kwaliteitsadviseur langs geweest. In Cognito, die heeft een route van 60 kilometer heeft die gefietst. En heeft vervolgens na afloop zich bekend gemaakt bij het bestuur en gezegd dat we geaudit zijn. Er zijn weinig stichtingen die een derde ster mogen hanteren in Nederland. Het evenement wordt hiermee ook bekroond met het feit dat zij nu de titel NTFU Klassieker mogen gaan gebruiken. Het behalen van de derde ster betekent niet dat de Fietsvierdaagse nu achterover gaat leunen. Wij zullen alles in het werk stellen om die derde ster ook te behouden door constant ons evenement beoordelen, om langs de criteria te houden van de NTFU. Want we vinden het gewoon heel erg belangrijk als beloning onder andere voor onze vrijwilligers om ook in de toekomst die derde ster te kunnen en mogen blijven voeren. Vanochtend vond in het regenachtige weer de officiële handeling plaats voor de start van de bouw aan de Noordsingel-Raadhuisstraat. Deze plek staat ook wel bekend als het Van Haren-terrein. Wethouder Jan Lone en familie Van Haren maakten symbolisch samen het eerste betonmengsel klaar voor de fundering van het project. Het terrein krijgt verschillende doeleinden. Daar komt sowieso de supermarkt van Jan Lenders gaat er zich vestigen. Er komen kantoren. Wonen Limburg gaat een aantal woningen, appartementen realiseren. En nog een aantal vrije sectorwoningen aan de Akkerweg. Maar dat gebeurt ietsje later. Maar vooralsnog nu wordt begonnen met de bouw van de winkel eigenlijk. Het project heeft een lange aanloopperiode gehad. Van Haren Beheer Venray vindt het dan ook prettig om te zien dat in deze moeilijke tijd de bouw toch van start is kunnen gaan. De bouw van de winkel en de appartementen is de eerste fase van het project. En daarnaast ligt er nog een ontwikkeling die in het bestemmingsplan is meegenomen van grondgebonden woningen. Plus een kantoorgebouw. Het is natuurlijk wel de vraag of het kantoorgebouw ingevuld gaat worden gezien de ontwikkelingen op kantorengebied in Nederland en dus ook in Venray. De planning is dat de eerste fase van het project in het najaar van 2013 klaar zal zijn. De gemeente en familie Van Haren kijken uit naar de oplevering. Wij hopen dat het resultaat ook voldoet aan verwachtingen van de omgeving. Dus dat er ook iets moois gebouwd wordt. Dat het gewoon er netjes bij ligt en dat het voldoet aan een mooie omgeving om naar een supermarkt te gaan of om in te wonen. Niet te standaard. Voor Venray levert een hele mooie invulling op. Hè. Die hoek was toch een beetje, nu het leeg lag daar, een beetje een desolate indruk dreigde te gaan maken. Nu komt daar gewoon een mooie invulling met kantoren, met een winkel en woningen. Dus echt een afwikkeling van die plek aan de singles van Venray. Camping De Kooi in Wansum wordt niet van de kaart geveegd. Dat werd vrijdagmorgen op de Floriade bekendgemaakt. Daar zette gedeputeerde Patrick van den Broek, wethouder Jan Lone en eigenaar Christian van Meesen hun handtekening onder een overeenkomst waarin de toekomst van De Kooi binnen de gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum wordt veiliggesteld. In oktober 2009 leek het einde van De Kooi en het naastgelegen café-restaurant De Maashoeve in zicht. In de eerste plannen was geen ruimte voor De Kooi en De Maashoeve. De twee bedrijven zouden plaats moeten maken voor de reactivering van de oude Maasarm. En dat terwijl De Kooi van de voormalige gemeente Meerle-Wansum groen licht had gekregen voor een uitbreiding met staakcaravans. Dat is in de nieuwe plannen wel mogelijk. De Kooi mag groeien naar maximaal 78 staakcaravans. Tot grote opluchting van eigenaar Christian van Meesen. Ja, het is gewoon echt super nieuws en we hebben er heel lang op gewacht en uiteindelijk mogen we toch blijven. De naam Camping De Kooi verdwijnt en verandert in Residentie De Kooi. Het wordt een water- en recreatiepark. Ruimte voor jetskis is er echter niet. Nee, jetskis is helaas niet mogelijk. Die mogen we niet toelaten. Maar u mag wel gebruik maken van de bootslip die u kunt kopen bij ons. En kent u eigen boot of eigen boot neerleggen, zeg maar.
Tevens werd tijdens de bijeenkomst de intentieovereenkomst voor de uitbreiding van het westelijk deel van de haven door gedeputeerde Patrick van der Broek, wethouder Jan Lone en ondernemer Harry Maassen ondertekend. Maassen Bedrijven gaat de haven in Wansum ontwikkelen. Directeur Harry Maassen is er blij mee. Ja, dat is heel zeker. Er zit voor ons enorm veel werkgelegenheid aan. En het is een langdurig project waar we eigenlijk ook zeg maar de eerste jaren mee bezig kunnen zijn. En ik hoop ook dat dat allemaal met de bestemmingsaanwijziging en zo, dat het allemaal snel verloopt. Zodat we ook de geplande datum van start 2014 kunnen halen. De uitbreiding van de westzijde van de haven maakt onderdeel uit van de gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Het doel daarvan is om naast de hoogwaterbeveiliging en natuurontwikkeling het gebied economisch te ontwikkelen en de leefbaarheid van Wansum te vergroten. Maassen Bedrijven gaat onder meer een kade van ongeveer 600 meter aanleggen en het industrieterrein ontwikkelen en vermarkten. Dat is eigenlijk de bedoeling, dat we het ook weer een beetje kunnen koppelen aan de industriële ontwikkeling in Venray. Dus dat we bedrijven eigenlijk makkelijker over de streep kunnen krijgen doordat de havenontwikkeling groter is geworden en dat we daardoor ook weer meer werkgelegenheid naar de regio kunnen halen.